Jij doet dus elke eerste 10 appels en dan. Elke keer als ik er aankom, dan... Zo, wat je nou weer probeert. Ik heb een klaar geprobeerd. Ja, je hebt geprobeerd met het je antwoord reageert. Nee. Ik ben. Ah, maar ik kan zeggen, van is dat kalle ding. Oh ja! Auwe. Je wat even mij kennen, mijn naam is Mandau. En je love video ik het doen. Ik doe het zoals ik het ook het moet doen. Ah, je love it van deze kalle ding. Auwe. Je wat even mij kennen, mijn naam is Mandau. Ja, dat is een kalle ding. Fantasy Kaladong. Ada sa kaladang swan daw. Auwe, wat even mij kennen. Mijn naam is... Mando. Mijn naam is... Mando. Mijn naam is... Gezien? Also, wat is je mijn naam? Niet mijn naam. Een Christian. Oké, en die is Lyle. Oké, repeat af. Zeg alles wat ik zeg net achterna. Nee. Zoals bijvoorbeeld nou, die volle stroom is zwart. Zeg. Die vellenstroom is zwart. Die vellenstroom. We al drie samen zeggen, oké. Die wolken is blauw. Die wolken is blauw. Die volle stroom is zwart. Die vellenstroom is zwart. Die wolken is blauw. Zeg niet achter mij wat ik hoor. Zeg wat ik zeg. Die wolken is blauw. Die wolken is blauw. Die volle stroom is zwart. Die vellenstroom is zwart. Nou, die wolken is wat? Die wolken is wat? Wat ze kallen is gras. Wat ze kallen is gras. Groen. Auw, hè? Zo, kijk eens zo. Kijk, hier kom ik maar gewoon voorbeeld mee. Op je tafel is 10 appels. 10 appels. Jij vat 4 appels. Zij vat 4 appels. Zij vat 4 appels. Hoeveel appels eet jullie elk keer? Zij kan niet 4 appels, zij krijgt 2 appels. Zij krijgt 2 appels. Dus elke kan niet 4 appels krijgen. Oké, kom ik. Maak het gewoon eenvoudig voor je. Op je tafel. Op je tafel is 10 appels. 10 appels voor jou, 10 appels voor haar, 10 appels voor haar. Nee. Zij vat 4 appels. Zij vat 4. Hoeveel appels zit jij met? Ik zal gezegd, als hij 4 krijgt. Ik is gewoon waar wat hij krijgt. Ja, waar niet wat hij krijgt. Ik is waar wat jij hebt bij jou. Hoeveel appels Ik zit heb jij? 1 oren zal het weer 4 krijgen. Jij doet dus elke eerste 10 appels en dan. Ja, luister. Wacht, kijk daar was 10 appels op die tafel. Nou, elke kan dus nou niet 4 krijgen. Zij krijgt 2 en dan. Want waar is de ander? Het was, luister. Oké, Het was 2. wacht. Kom met explainen van vooraf nu. Ja. Op je tafel is 10 appels. 10 appels voor jou. En zij 10 appels. Zij heeft ook 10 appels. 10, 20, 30. 10 appels. Yes. 1, 2, 3, 10. 1, 2, 3, 10. 30. Oké, jullie hebben het. Nou, zij vat 4 appels. Zij vat ook 4. Jij vat 4 van jouw 10 appels. Zij vat 4 van jouw 10. Zij vat 4 van jouw 10. Hoeveel appels zit jij met? 6. 6. 2. Oké. Dan ga ik weer explainen. Op je tafel is 10 appels. Jij kind vat 4 appels. Hoeveel appels zit jij met? Ik zit met 4. Zit er met 4? Ja. Hoeveel appels zit jij? 5.
Weet je wat? Jullie allemaal is recht. Jullie allemaal is recht. Als 10 appels, met me focus jullie recht. Waarvan ik het zeg. Maar dan kan ik dan, oké. Laatste vraag is. Laat ze gebouwen. Je hebt een klomp stories uit je kinderjaren uit. Of nog steeds. Laat ze gebouwen. Je hebt een klomp stories uit je kinderjaren uit. Of nog steeds. Amens weet je. Een gebouw. My ouma's huis. Ook maar zo. Niet serieus, hospitaal of school. Een gebouw. Maar de klomp stories. Als je in een gebouw instappen, zien ze een klomp stories uit je kinderjaren uit. Of nog steeds. My huis. Dat is een klomp stories. Daar. My ouma's huis. Ja, dat is een Mijn ma's huis. Oké. Zo, wat jullie weer proberen. Ik heb een klacht proberen. Om te... Ja, je hebt geprobeerd met het je antwoorden rechtjes. Ik weet er erg waar is, zeg jij niet. Wacht, ik moet niet nog iets. Een gebouw met bro. Adjeng. Als een gebouw uit je kinderjaren uit. Ja. Of zeg maar, ik als nog steeds een gebouw zijn. Met een klomp stories. Wat voor gebouw is het bij jou? Mijn ma's huis. Nog steeds, maar. Die school. Ik hoor niet die school. Die kerk. Oké. Ja, oké, ik vang me. Oké. Even hoe kom je? Stel jij plek. Want als ik daarin stap, te zien ik paar memories. Hoe zei ik hier? Die school. Omdat ons baie herinneringen daar gaat. Wil ik bij je wat? Herinneringen daar gaat. Oké, bij je memories. En bij mijn ma's huis. Misschien dat zeggen van memories bring back. Yes. Elke keer als ik er aankom, dan... dan herinnert het mij altijd aan mijn school, aan mijn kleinjaren. En zo aan, ja. Oké, nou voel ze. Ze is recht of verkeerd? Dat is recht? Ze is recht. Broer, ze is recht. Ja. Ze is recht. Ik kan dadelijk recht of verkeerd mis. Dat zal mij 50-50. Ik weet nou niet. Het is recht Maar of dat is mijn verkeerd? opinie, ik zal zeker zeggen. Dat is je Want opinie. Nou, wat jullie weten, waar is je eindelijk je rechte antwoord? Wie waar is je antwoord? Maar Waar? Dat is die bibliotheek. ik ben. Ah, maar ik kan zeggen, van is een kalle ding. Oh ja! You're in the mix with DJ Jive.